Jo. Hoi. Hoi. Op Dijrolduc, het is een van de plekken waar de fietsers straks langskomen. Maar er zijn meer plekken die herinneren aan het mijnverleden in Zuid-Limburg. Ze gaan door de groengebieden van de Worm en uiteindelijk komen ze dan terecht bij Snowworld, dus de gedachtenniskapel, de leerschool. En van daaruit gaan ze richting de Brunsumerheide en uiteindelijk komen ze dan hier in dit mijnmuseum terecht. En als ze willen kunnen ze dan even naar binnen. En dat geldt voor al die plekken waar ze langskomen. Ze kunnen daar even gaan rondkijken. Zoals hier in het Mijnmuseum in Heerlen, waar allerlei spullen liggen die mijnwerkers vroeger gebruikten. Zoals bijvoorbeeld deze pungel. Alle deelnemers aan de familietocht krijgen van tevoren van ons een pungel. Deze pungel kunnen ze vullen met hun eigen proviand. En mogen ze dan onderweg meenemen, net zoals de mijnwerkers vroeger deden. Wat zit erin? Een flesje water, wat fruit en een gezonde snack. En de deelnemers aan die familietocht krijgen dat dus straks mee. Maar er zijn ook andere afstanden die kunnen worden gekozen tijdens Limburgs Mooiste. En de mijnroute die blijft ook na het evenement intact. Het is een onderdeel zeg maar, van de knooppuntenroute. Je gaat van knooppunt naar knooppunt. Dat is beschreven in de brochure die daarvoor gemaakt wordt. Want het is niet zo dus dat we naast de molenroute en de kastelenroute en weer eens een keer nog een nieuwe route met nog nieuwe bordjes aan alle palen. Dat gebeurt er dus niet. De organisatie denkt dat honderden fietsers, jong en oud, de mijnroute gaan rijden.